Leuk dat je kijkt naar Gaming Geeks Next, het programma dat altijd kritisch en informatief is en jou op de hoogte brengt van de nieuwste games. Het is maart en we hebben het februari slagveld verlaten. Deze maand maken we onder andere een tripje naar Washington voor de nieuwste looter shooter, keren we terug naar het oude Japan voor wat samurai actie en vinden we nog meer gehakt met zwaarden in een lang verwacht vervolg van een populaire franchise. Tom Clancy's The Division 2 is het vervolg op de game uit 2016. The Division 2 is net als zijn voorganger een online action RPG waarin het verzamelen van nieuwe loot om daarmee je personage uit te breiden en te verbeteren centraal staat. Dit wordt tegenwoordig ook wel versimpeld een looter shooter genoemd. 7 maanden na de uitbraak in New York loop je nu tijdens de lente door de afgelegen straten van Washington DC, waarbij het Witte Huis niet langer het huis van de president is, maar jouw base of operations, een belangrijke hub in de wereld van deze game. Nieuw in de Division 2 is niet alleen de setting, ook is het PvP-gebied van de Division 2, de Dark Zone, dat dus terugkeert, veranderd. En zo te horen ten goede, iedere speler die de Dark Zone ingaat zal geleveld worden met de Dark Zone spelers zelf. Kortom, jouw stats worden min of meer gelijk met andere spelers, zodat iedereen, ook mensen die de Dark Zone niet zo vaak bezoeken, gelijke kansen heeft. Maar hardcore spelers kunnen nog steeds aan de slag in Dark Zones die geen level balance hebben in de geplande wekelijkse Occupied Dark Zones. Daarnaast ook nog nieuw in de Dark Zone is de zogenaamde non-contaminated loot. Deze loot pik je gewoon op met je character en hoef je dus niet middels een riskante extraction te verkrijgen. De contaminated loot dien je nog steeds op de oude manier de Dark Zone uit te loodsen. Een veelgehoorde klacht van het origineel was het gebrek aan endgame content. Met onder andere deze feedback is het team aan de slag gegaan. Endgame content was zelfs een van de grootste prioriteiten voor dit team. Zelf heb ik zo'n 10 uur in de private beta van vorige maand gestoken. En wat mij opviel was dat er niks heel speciaal is aan de Division 2. Het is vooral meer van hetzelfde en dat is op zich goed, maar voelt ook een beetje gek. Want je zou meer verwachten van een sequel. En toch voelt het zo vertrouwd. Hoe de Division 2 het gaat doen, wordt dan ook heel interessant. Met oog op onder andere Destiny 2 en het kort geleden verschenen Anthem van BioWare. Geef jij de Division 2 een kans? Eindelijk is het weer tijd voor een From Software game. Nou ja, eentje die ik ook daadwerkelijk kan spelen. Sekiro Shadows Die Twice maakt deel uit van een van mijn vreemdste E3 momenten van vorig jaar. Puur en alleen omdat Activision de uitgever is die achter deze titel zit. Daar waar From Software normaal gesproken alleen maar met Japanse publishers heeft gewerkt in het verleden. From Software kun je kennen van de Dark Souls games en de PS4-exclusive Bloodborne. Vooral die eerste zorgde voor een compleet nieuw genre, inmiddels Soulsborne genoemd. Sekiro stapt voor het eerst van deze formule af. Maar, ho eens even. Wat is Sekiro Shadows Die Twice? Dit is een game waarvan de ontwikkeling direct gestart is na het voltooien van de Bloodborne DLC The Old Hunters en is oorspronkelijk ontstaan als een nieuw deel in de Tenchu-reeks. Deze reeks heeft From Software in een ver verleden ooit gemaakt, maar de opvolgende delen werden opgepakt door andere developers. Hierdoor besloot From dat de richting van de Tenchu-games al te veel bepaald was door die ontwikkelaars en kwamen ze met iets compleet nieuws. Sekiro, een nieuwe action-adventure waarin je een shinobi speelt tijdens de 16e eeuw van het Sengoku-tijdperk. Jij probeert wraak te nemen op een samurai die jou voor dood achterlaat, jouw lord heeft ontvoerd en ook nog eens één van je armen eraf hakt. Jouw personage draagt niet voor niets de bijnaam One-Armed Wolf. Ditmaal bevat de game geen RPG-elementen zoals je misschien wel gewend bent van deze ontwikkelaar. Gevechten beslis je voornamelijk met je katana. Vaak helpt het om te wachten tot het juiste moment om de doodslag uit te kunnen delen. Ben je niet zo van de hands-on approach, dan kun je wellicht gebruik maken van de stealth mechanics in Sekiro. Ook zeer onderscheidend van de andere From Software games is de verticaliteit van de levels. Dankzij een grappling hook kun jij je namelijk heel makkelijk van beneden naar boven bewegen en zo grote afstanden afleggen of juist de juiste spot kiezen voor een gruwelijke stealth kill. Vorig jaar heb ik de game al even op Gamescom mogen proberen en het werd mij meteen duidelijk. Hoewel de combat niet lijkt op dat van Dark Souls of Bloodborne, is er toch zeker nog een glinstering van dat DNA zichtbaar. De gevechten waren uitdagend en zeker niet makkelijk. En op dat moment kreeg ik dat gevoel. Dat gevoel dat ik al een tijdje kwijt was. Dat echte From Software gevoel. Kortom, Sekiro laat voor mij een enorme belofte achter en ik hoop dan ook dat deze bij mij kan worden ingelost. Wat vind jij van deze game? Laat het mij even weten in de comments. Devil May Cry is terug. En ook Dante en Nero keren terug als speelbare hoofdpersonages. Daarnaast wordt ook een nieuw karakter geïntroduceerd met een wel heel korte naam, namelijk Vi.
Het verhaal vindt plaats enkele jaren na de gebeurtenissen uit Devil May Cry 4. Dante wordt benaderd door een mysterieus personage om een reeks demon attacks te onderzoeken. Dit onderzoek zal de verschillende personages bij elkaar brengen. De gameplay van DMC is zoals je dat gewend bent, namelijk snel en compleet over de top. Met 60 frames per seconde en het gebruik van de RE engine die we kennen van Capcom's andere games, Resident Evil 7 en de recent verschenen Resident Evil 2 Remake, belooft het spektakel van je scherm te knallen. En na 5 komt 6. Dead or Alive 6 om precies te zijn. Dead or Alive 6 is het nieuwste deel in de langlopende fighting franchise van ontwikkelaar Team Ninja. De game stond oorspronkelijk gepland voor release op 15 februari, maar is denk ik bewust weggehaald uit die veel te drukke week. Verstandig ook, denk ik. De game bevat bij release 26 characters, waarvan 2 compleet nieuwe. Diego, een Amerikaan met een Mexicaanse achtergrond die bekend staat als een straatvechter uit New York. En Nico, een nieuwe mistwetenschapper en martial artist uit Finland. De gameplay is zoals je die gewend bent van de reeks. Maar door toevoegingen als Fatal Rush en Break Gage zou de game ook toegankelijker moeten zijn voor nieuwkomers. De makers geven daarnaast aan dat ze voor dit deel minder hebben gefocust op het seksuele aspect van de fighters. Het schijnt dat de physics van de borsten er nog wel in zitten, maar dat deze minder is geworden en dat je als speler zelfs de mogelijkheid hebt om deze compleet uit te zetten. Yoshi's Crafted World is een nieuwe Nintendo Switch game waarbij ik zelf zoiets heb van, daar gaan we weer. Deze keer is Yoshi niet gemaakt van wol, maar van een soort handarbeidprojectje van een basisschoolkind. Begrijp me niet verkeerd, het stijltje is leuk en ook is er wel weer een leuke twist bedacht, maar ik zou willen dat ontwikkelaar Goodfeel voor de verandering eens met een echt origineel Yoshi-concept zou komen. Yoshi's Woolly World uit 2015 was feitelijk al geen origineel concept, gezien dit voortborduurde op dat van Kirby's Epic Yarn uit 2010, een game van diezelfde ontwikkelaar. Dit betekent eigenlijk dat we al bijna 10 jaar een soort van rehash-ideeën krijgen voorgeschoteld als het aankomt op Yoshi en Kirby games. En dat is gewoon erg jammer. De gloriedagen van Yoshi's Story en Island lijken wel bijna vergeten. Nadat in 2018 de studio Telltale Games kopje onderging, leek alle hoop verloren voor de populaire episodische game The Walking Dead. Totdat het bedrijf werd gered door het moederbedrijf achter het Walking Dead IP. Skybound Games heeft samen met een deel van het originele Telltale team hard gewerkt om een waardig einde te bedenken voor deze reeks, die de geboorte betekende van een nieuw soort genre. Fans kunnen dus godzijdank alsnog het einde van het verhaal van Clementine meemaken. Een verhaal dat startte in 2012. Dus je kunt je wel voorstellen hoe vreselijk het was geweest als dit een open einde zou hebben gekregen. Met episode 4 van het laatste seizoen van Telltale's The Walking Dead komt de reeks tot een einde en op diezelfde dag verschijnt ook de fysieke versie van de final season in de winkels. Denk jij dat Clementine de serie overleeft? Dat was hem alweer. Zat games om je weer op te verheugen, lijkt me zo. Zelf kan ik echt niet wachten om aan de slag te gaan met Sekiro Shadows Die Twice. Dit wordt tevens mijn eerste echte game aankoop dit jaar. Wat betreft The Division 2, ik zou hem wel willen spelen, maar even heel plat gezegd, als mijn vrienden hem niet kopen, sla ik hem zeker over, want ik vind er in mijn eentje echt geen ene fuck aan. En jij? Welke game speel jij deze maand? Laat het mij even weten in de comments of op Twitter met de hashtag GamingKingsNext. Volgende maand ben ik er weer met een nieuwe Gaming Geeks Next. Tot die tijd veel gameplezier. Vergeet niet te abonneren op ons kanaal door op die knop in het midden te drukken. En druk dan ook even op het belletje zodat je alle meldingen krijgt. Check ook deze 2 andere video's. En ga voor het volledige overzicht naar www.gaminggeeks.nl.